Das ist ein Beispiel von, wann wird nicht das desconnectar und freshen an. Das hat am Leben viel um uns sagen. Das ist Pinste. Wat je dan niet ver wanneer je dat woord Pinste denkt? Chocolate? Familiefast? Wat? Noodles op? Oké. Wat vind je Pinste? Een viervlam op mijn kop. Wat am wat, ja? Ja, dat komen van Heilige Geest. Op een ganz besondere Art und Weise. En ik hoop ik kennen van daar is richtig metveilen wat er passiert is en wat er passiert is. En Fred mij zei dat God dat ze gevierd heeft dat jugendgroep dat ze fijner leven kunnen per dag verder en ons nu metteilen en wie dat hier sperren en veilen en hiertje. God de eer. Die schafft dus de momenten. Het zijn momenten die tellen. En zo is dat moment met hem Heilige Geest ook. Het is fiesta bij de Juden. De Juden vierden mehrere Fasten, zijn drie ganz besondere Fasten, wo die alle Männer moesten ganz naar Jeruzalem komen. Alles tussen liggen laten. En naar Jeruzalem gaan, voor velen we dat dagenlang reizen. We zijn een Beispiel nalezen van Jezus. Dat is Maria en Jozef, als die naar de tempel gingen en Jezus aanzien deed en zijn 12 jaar leven, vielleicht 13 jaar. En dan gaan die 3 dagen en waren met eens aan, Jezus is niet dabei. Dan hadden die wat 3 dagen. Wat meint dat? 6 dagen gaan. En dan vind je de Jezus in de tempel en dan zei ze, waarom deed je dit? En dan was 3 gaan. Wat een halve was, was 3 dagen. Dan vielleicht nogmaals 3 dagen. Ja, dat is een geschichte van vieren, wens God ziet. En dat zijn momenten waar God zegt, nu wil ik met je in het komen. En mir valt die Satz, dat het woord, wo man zegt, die Fasten, die Fiestas van de Juden, dat wären eigentlich nicht Fiestas. Dat wären Sitas. Dat wir treffen met God. En God zegt van, nou ja, God zegt we veel mooi, en God zegt wou. En dan weer dat vast nog de Pinkster, dat weer een vast van 7 dagen. Oder 8 dagen. Een dag nüchtern, ohne Arbeit. 4, bei dem anderen wegen ein, dat is wie dat als Bild hebben. En dan war da 4 nüchtern. Plus Gemeinschaft haben top zijn. En de Arende thuis. De Stab thuis. God übergift. Weer 50 dagen Eier. Moesten ze ook al eenmaal komen. Dan weer Pasqua. Wat we van de Oosteren aan. En dat weer de aanvang van de Arende. De primicias. Het eerste. Een God drogen. En dan dat alles lotte, de Arende op een stap. Vielleicht war da niet 1 dag gaan. En zei God, wat dat al? Die waar je brengen we aan, wanneer we terugkomen. En God heeft allemaal gezegd, doet dat, het je wel in zijn. Doet dat, het je wel apos. Nou wat zijn vrienden aankomen, het je wel apos. En wanneer de Heilige Geest komt, en deze weekend vast, 50 dagen naar Oosteren. Dan weer dat die moment, wo ze het opkomen krijgt om te vieren, en op God harsje, heet eigenlijk Pentecoste, dat wordt als weekend vast. Het is een vast van de ganze week. En dat we krijgen die moment, wo ook de Heilige Geest komt, dat wist ons verher, dat we ziet als met God. Dat we een treffen met God. Dat we niet ergens een dag, dat we niet ergens waan. God had dat fijn geplant. En dat hebben we vandaag, als herinnering. Ja, de ganze Welt, de christelijke Welt viert dat. Dat heeft ergens weer mal geplant. Nu moet de Bibel zeggen, waar komen we dan aan? Ja? Anderen zeggen, nu is het pijnste. Ja, nu moeten we een stap zetten en zeggen, vieren. En ik mocht ons dan aannemen. En die passieren van pijnste, dat we dat erleven kunnen. En beter verstaan. En dan, daar is het ganze jaar im Heilige Geest leven. En dat mensen doen ook als jonge mensen die dat erleefd hebben als equipe. Dat is nul. Die hebben een vriend, die wordt het uitboeken. Die worden troubles hebben, die worden zaken aan het leven waar je zei, ja, het was een fijne erlebnis. Ja. En blijf erbij.
Ja? Dus dat Beispiel ook hier. Dat war da connecten met God en dan verder was. En wat tof zijn. Met God reden en dan war wieder. En ik mocht een beeldje geven van alles wat we nu waren hier. Je had daar erleefd, vielleicht 2000 mensen te komen met helpers en alles. En als we hier mal, weet niet, voor 5 jaar. En mij interesseert me zo namen, dan bezit je gewisse zaken en we dan bij hen deze zien opneemprogramma, dan vraag ik hem, dat we goed, sehr klein. En hij wil aanzagen, ik weet niet of hij niet verbonden werd oder zo. Maar wat hij zei en wat mij beweegt en wat ik vandaag was, zei is, meer mijn zei, hier zijn 32 pueblitos rondom. Ik weet niet of van jullie genau dat af. En dan wie worden, en die worden vielleicht een paar jaar ook zo'n verzameling maken. Dan komen er vielleicht meer als 2000 mensen uit. Durango heeft, die in de kolonie heeft 8000 oder meer. Nehmt dat beeld. Ik brauche bloß hier und das sieht boy en dan is hem toll. Schaffen, er zijn zoveel mensen. Wat veel mensen die dat toeproepen. En zij vandaag was een tijd voor Sita met God. En wie waren in het evangelium brengen. En dan, ja, het nog zoveel meer. Ja. En ik mocht je dat om hart leiden. Er zijn veel pueblitos wat je ranchos namen. Ja, die zijn daar en die gebruiken het evangelium. Daar wordt je moord. Daar wordt je gestolen, daar wordt je logen, daar worden schrijve zaken gedreven. En velen heeft zich aan de kolonie aangewerkt, velen maken dat met, wat ook witte huid heeft. En kijkt dan nog en roept het uit. En zo'n eventos ga je zijn, een print beweging. En wanneer we dat dan, waar we grote zegen erleven. En de hele eerst wel dat, roept uit. En ik mag ons nemen aan voorbereiding van het komen van Heilige Geest. God heeft zich bemischt. Ik was vele jaren rijk maken dat ik komen kan. Rijk maken dat ik nan kan aan het leven van de mensen. Het is God zijn onlige allemaal geweest. Hij wil wonen en dienen God. Hij wil niet plus programma, hij wil niet plus ergens wat zeggen. Hij wil wonen en aan zijn God. En hij heeft dat allemaal wat hem falsch gezegd. Ik wil je God zijn. En Jezus wil mijn falsch zijn. En dan heeft hij alles voorbereid dat dat mogelijk wordt. En hoeveel zonde, hoeveel optredingen en hoeveel rebellion als er allemaal wat waschen gekomen heeft, zegt ik schuil daar, ik word champ bad, een moment champ, wo ik kan en je wonen. En dat mocht ik je bed nemen. Ongeveer 3600 jaar in de geschichte van de Bijbel. Dat we grote, lange tijd het voorbereiden. Want je in de voorbereiding denk je, dat je weet wat we deden, plus omdat je daar aanvoeren kunnen. Dat is zeer kort. En er fehlt nog veel. Maar God bereidt ver. Over 3000 jaar. De ganze mensheid, de ganze Welt. Hij wil den Heiligen Geest schenken. Hij wil dat geven. En dat je allemaal omdat dat Jezus nog mal komen kan. En alles daar gevierd is. En dat hij komen kan en ons holen en zijn herrlichheid nemen. Dat is dat ziel. Dat is allemaal dat ziel. En als we dat ziel niet schaffen, dan schaffen we voor wat falsch. Dat moet ons ziel blijven. Deze voorbereiding weer allemaal dat. En dan mocht hij de welt. Dan komt de ongehoorzaam aan. En nam hij distantie van de zin, van de mensen die allemaal niet ganz geharschen. En je hoort uit hem God eruit. En dan vallen je mensen weer buiten. En dan komt dat je recht. Vele jaren later, de ganze zinvloed. Alles gaat zijn kampen om dat de mensheid niet een eeuwigheid verloren heeft. Dan dat hij dat voorbereiden kan, dat hij een hoort en aantraatje kan. En dan weer een tijd. No de Isaatse, ja, veel profeten, Mose weer de een profeet wat zeer klaar weer, dat hij allemaal profeet genaamd worden. En dan komen vele jaren, over 450 jaar, 70 profeten. Alles om voorbereiden. Reden. Een karakter, een ander karakter. Een soort profeet, een andere soort profeet. Een openbaring naar de andere. Om dat valt te zeggen, ik wil mijn zekerheid, ik wil bij jullie wonen. Ik wil aan jullie nemen. En dat heeft God zeer veel gekost. En wanneer God niet daar gehouden had, we niets. Ja, dat is weer een zeugnis ook hier. Wanneer God niet heeft, we hebben niets. We zijn afgedreht. Waar is gedreht? Ja, dat heeft ons strijd gehoord. Maar dat is zoveel. En zijn gevallen, wenn we niet leefden. En ons ganze Fleisch, het is ohne God als het niets. We brauchen deze tijd. Dan komt een tijd,
Het is een bijzondere tijd wat ons zeer schwer fällt, wanneer God stil is. Maar Israël had een tijd van 400 jaar. Geen profeten. Door wie je was het, wat naar God deed, door wie je was de schriften, en veel het hij doen, maar geen profeet wat God erop deed. Dus Jesaja en Jeremia en Amos en al die, niks. En dan kwam nu die tijd. Ik weet niet wat hij alles gedaan heeft im Himmel. Aber wanneer man stil is, entweder ist man als jeden an, oder man bereit wird für. Und Gott hat geschafft. Reit maken zum kommen. En dan wie die tijd mal met kaart nemen, het opvoeten, dan komt de nächste tijd, nu die stille tijd, dan schrijft God, Johannes den Dijper, reit maken. Zijn boodschap weer bless, waastelijk maken. Het heet het Beispiel weer, alle humpels, alles wat letje maakt, en het komt weer. En voor dat volk Israël, alle die wachten, die moeten plus een grote vrede zijn. Endlich. Nu is het zo weit. En al die dat niet leven kunnen, die hebben bestemd als een charlatan zijn. Die brizzelt daar en toft daar en wordt daar. Ja, nou passa nada, wel allemaal wieder. Maar al die wachten, die zeggen, nu is het tijd. En nu is het tijd. En dan komen ze vragen, best die al die Christus, en dan zeggen ze, no, uit de bless was verbreiden. Uit zie niks. En die champ, die worden zijn, uit zie bless niks. En vielleicht kan man daar dat woord gebruiken, grano da arena. Een zandkoren zie je. En maar plus dan, wat mij beopdracht is, en dan voedisch. En dat is hoe hij ons een Beispiel heeft. En dat heeft een man, die heeft mal, dat je moelt, dat heeft mij ook allemaal beweegt. Want Johannes den Dijper denkt, denk je allemaal aan dat. Hij heeft hem gemoeld met een vinger zo wijzen. En wat weet Johannes? Hij zegt, dat is er, Jezus. Dat is er. Die wordt de zin van de wereld waarnemen. En dat is onze boodschap. Dat is er. Hij is een Zeuge, hij is een Beispiel. En waarschijnlijk, wanneer je zijn handen aanhoudt. Job puede ayudar. Wil je nog erleven, dat hij juist dat kreuzen. Hij kan helpen. En hij wordt genaamd als helper. Hij wordt genaamd als trooster. En nu wordt wie dezelfde. Dus Jezus ook zegt, hij ziet dat licht. Maar nu zijn hij dat voor deze wereld. En dat is zijn plan. En wat is het? Endlich kan hij aan je wonen. Endlich ruim bijna. Dat is God zijn aanleggen. En dan schrijft hij hem, en dan komt Jezus. En hij leert. En hij brengt vele durcheinander. Im ganzen systeem van ons mensen. Im tempel met hij alles aan. Het is plus de grote nood van God erkennen. Alles blind. Wat plus am Jeldje dreht. Wat het ganze geschafft hij voet dat tuipen zegt. Het zal een aanbidding zijn. Het is ruim krijgt waar je nu die schaften maken. Zullen krijgt alle nationen komen om God aanbidden. Niet plus de Joden. En dan ga je nu een rebahel gemaakt. En dan smet hij dat alle aan. En je hebt een schouwtrouble. Maar hij direct daar. En zegt rijd maken. Rijd maken van een heilige geest. Het wel aan die naam. Het wel aan die naam. Dat is de boodschap. Nou wat hij iets riet zegt. Alles stout maken. Wat we aan ons naam wil. Alles stout maken wat aan ons water aan veranderen wil. Alles stout maken wat aan steentje veranderen wil. Dat is de wereld en dat best u ook. Want die niet God heeft. Geen God. En dat is de zin. Het zijn niet zoveel zonden wat leeg is en stil is. Want de zin is niet God je hartje. Niet God nou vallen. En dat is waarom is deze verbreiding zo nodig. Maar hij zegt, ik wil een kind nennen. En dan wil je niet meer geen God zijn. Dan wil je een nieuwe creatuur zijn. Een nieuwe schöpfung. En dan wordt je leven zich veranderen. Je denkt en ik wil je helpen. En dat wil je nog meer zijn. We schaffen dat aan verandering. Wenn ze aan de eenmaal en die bijna is. Dan is het leven. En dan is het wastum. Maar het is een aanvang. Dus het Beispiel van je aanzet. Het is een aanvang. Dat is nog zo sehr veel meer. En die heb je gespeerd van dat. En dat is een schijn. Dat is een schijn dat je veel, dat is nog meer. Dit is niet alles. Nu willen we niet op hier. Dan gaat wel meer. En dan staat hij op van dood. De wereld kan het niet leven. Zelfs die jenaar kan het niet leven. Het is te veel voor dit. Het is een grauwe massa wat we erbij had. Het is veel te klein. Om te zijn wat God deed. En nu is het endlich zo weit. Hoe hij zich voorbereid heeft. Om dit vlees te overwinnen. En in hemel. En rijk maken voor het komen. Namelijk im Heiligen Geest. En hij heeft dan im hemel. Dat is bij God. En we zijn hem niet meer. Is waar. En dan komt de Heilige Geest. Nu 10 dagen. Als hij was voor we. En dat is dat vast. Wat we vandaag vieren. Endlich zo weit. Ik mag het nogmaals zeggen. Eeuwen 5000 jaar. Verbreiden.
omdat du niet den Heilige Geest reden en dat woord verstaan. Verbereidung. En wie willen helemaal niet 1 jaar, niet 2 jaar, niet 5 jaar te zitten zaten om ons ver te bereiden. En ik mag besonders die jonge mensen, die hebben nog geen Wirtschaft, die hebben nog geen eigen, bereid je het ver. We allemaal gaat je het ver. Zat je leven aan, zat deze tijd aan. Ik ben dankbaar dat God me hier heeft. Ik weet dan ongeveer 22 jaar als ik Jozef. En durf dan nog 2 jaar soltero met ihr met hulp, wo we chanden aan verbereiden aan de Bibelschool. 5 jaar. Wenn sie vorher nicht alles komplett haben, muss ich 1 Jahr dazwischen, dann die Bibelschule nicht 4 Jahre, sondern 5 Jahre. Noch ganz preparisch machen, all das. Aber das sind Vorbereitungstiden, die sind die Wasser von nachher. Das ist nicht alles. Ich hatte am Schluss gesagt, nur eine Bibelschule, ich weiß nicht viel. Ich weiß bloß, wo seht ihr, und ich weiß, ich habe Gott kennengelernt. Und das drückt nicht mehr. En dat zal ik niet meer. Maar al het weten wat u dat krijgt, dat helpt niet hem leven. Maar dat is niet dat wat God wil. Hij wil dat u hem kennen leert. En dat u weet hoe vragen en hoe zit je. Want u in troubles bent, want mensen die vragen. Want u moet spreken, want u moet evangeliseren. Want u moet wiederbrengen moet. Doe dat. Bereid je het ver. God heeft zich voorbereid om een eind te komen aan die. Maak die hart op, want u nog niet hast. En laat hem heel juist aan. Dat woord God is. Laat die raden, laat die niet maken. En dan bereid die ver, wat allemaal de kost. Het heeft niets beter als Jezus Christus hier. En deze vlam is een heel juist en wat dan schreeuwen. En dan ver was. Om een eenheid en niet alleen. Jezus, als hij komt, roept hij mensen toe. Zijn heel juist scheiden. Dat hij dat op mensen. En mensen. En niet aan einen. En als de Heilige Geest eerst aanvangt te werken, daar is de predigt van Petrus. En dan holt hij toe. En dan schabt hij. En dan weer erntet hij. En eens je verlet je dat en zei, ja maar 3000 mensen starven in de wüste. Wie een aangehoorzaam van Egypten. Ik wil de geschichte niet ganz vertellen. Hier waren 3000 mensen geraad. Als teken daarvoor. Nu vangt de rading aan, niet meer je recht. Het is alle betoeld. En wel kan erbij komen. Dat is een wunderbare boodschap. Een wunderbare zeugnis. Maar hij holt toe. En dan zegt hij, dat de Heer dat toe deed. De 3000, dan deed hij nog iedere dag meer dat toe. En bald hebben we er 5000, en bald hebben we meer. Want je want het meest niet verstellen. Want als nu al 1000 die eine verzameling veel ver komen. Ja. Dat starten een dag 3000. Blijf daar in heel juist. En dat is dat wat hij deed. Mal met kleine groep, mal met grote groep. Hij wordt allemaal opvieren. En wanneer du was alleen leven, zie die zeggen dat het niet van heel juist. De heel juist wordt opvieren. En daar we leren het kampen, daar we dat leren wat je een paar dagen geleerd hebben, daar erlebt hebben, beter gezegd, am huis, in je gemeenschap. En dan is einem zo veel nog langer. En veel niet naar de klok te checken, want dat is Gottesdienst is. Dan veel nog meer. En dat is die gemeenschap am Heiligen Geist. Dan hebben we een nieuwe pact, ja, een nieuwe bund. Je zegt, nu is het voor dich. Nu is het aan je. En we niemals wordt mij terugtrekken. Ik heb met mijn bloed betoeld. Ik wil je thuis vieren. Ik wil je brokken. We hebben je willen dat je veranderen wat je veranderen. Dat je een nieuwe mensen maken. En dan je dat pregelust, dan je dat zeugelust. Hoe immer du bist. Of du zo'n arbeid hast. Dan kannst du Zeugnis zijn. Dus das man, dat is een Beispiel. Carlos Fenn, dat hij die dat verteld heeft. Hij holt arbeiden. En wat man denkt aan. Dat is wat klinkt. Ik moet den nog van Jezus vertellen. Sonst word ik voor dem schuldig. En kan veel ernst aanbrengen. Maar ik word voor dem schuldig. Want dit zijn niet ware Heren van Jezus. De entscheidung moet hij treffen. Maar ik moet de entscheidung treffen en zeggen. Hier is Jezus. En wat heeft hij gedaan? Ik geloof niet dat hij dat zelfs gepredigt heeft. Hij heeft hem eingeladen. En hij heeft gezegd, ik kan dat niet. Ik zie keiner wat zo predigen kan. Ik wil iemand holen, wat hem betolen, wat hij hier. Predigt deze bruggen, dat wordt Gottes. En dat is wat de Heilige Geest heeft, wat hij allemaal wijzen, wat veelt aan. En dat je het allemaal om dit, dat Jezus waar daar komen kan. Wanneer ik Petrus richtig verstehe, hoe hij hem kritiseert en zei, nou, Jezus is zo lang gekomen en waar niet, dan wat ook al niet, want dat is nu al zoveel jaar, en Janen zijn al dood, en is niet gekomen. Dan zegt Petrus, weet je, die is niet, die heeft niet opgegeven, sondern die wacht, en die heeft geduld, damit keiner verloren gaan zal. Mir hat sich das manchmal so,
die wird al lang gekommen, want wie Christen in deze Welt in de eerste 500, 600 jaar alles gedaan hadden. De ganze Welt erin. Maar we hadden dat jämmerlich versagt. Und die moet je dat aan doen. Ja, we zijn sehr schwach am verkündigen. Und wir sind ganz falsch als Minister. Wir verstehen nicht mal, was sie tun. Und dann müssen wir frisch abwarten. Wenn es der Herr ist, als sie kommen, um das zu tun, und er wird das immer tun. Und immer wollen. Und ich möchte diese Vorbereitung nur ein Wort lesen, was mir bewegt hat von der Wirksamkeit vom Heiligen Geist, und das ist Johannes 16, 5 bis 15, als ersten Teil. Und die mitlesen wollen, Johannes 16, 5 bis 15. Nicht sind wir da von Jesus, es sind nicht jemand hat dort interpretiert, sondern es sind Jesus ihnen wieder. Johannes Kapitel 16 von Vers 5 bis 15. Nu aber sagt er, go ich an dem, der mir gescheit hat. Und keiner von ihnen fragt mich, wo gehst du? Verstehst du? Wenn ich die das geredet habe, habe ich nu ein Treue gehabt. Oder je hat einzig was sagt, dann sagt je hat als nu erfällt mit Traurigkeit. Verstehen? Noch ich sage je die Wahrheit. Das ist wertlich Geld, dass ich was go. Wenn es man ich nicht was go, wird der Beistand nicht ne Jünd kommen. Beistand als der Heilige Geist. Und wenn ich über Han go, wo ich am ne Jünd schätze. Vers 8. Und wenn er komme es. Nicht wenn er komme wird, sondern wenn er komme es. Wird er die Welt evakuieren von Sünde, von Gerechtigkeit und Gerecht. Ich möchte das ein bisschen mit erklären von Vers 8. Ich habe sehr lange Erklärung, ich möchte das kort machen. Von Sünde wird er an evakuieren. Und das Wort Sünde bedeutet die Rebellion gegen Gott. Das sagt hier nicht von Sünde, die wir getan haben, sondern was an uns ist. Nämlich, wie du hast China Geld. Ja, Paulus sagt, dass das ist China, der Gott fragt, das ist China, der rechte Welt, das ist China, der nur die Abrechtigkeit sieht von den Menschen, das ist alles falsch. Ja, und dann kommt Gott und Rat dort, oder Jesus betont dort, und verjährt die Sünde, die Rebellion gegen Gott. Und wenn wir als China Gottes, wo wir den Heiligen Geist haben und uns Gott zugewandt haben, nie geworden sind, dann ist das nicht mehr, das fehlt nicht mehr, die Überzeugung, das hast du erkannt. Und dann wird das noch herkommen, was ich noch her vertellen, an der Heilige Geist wieder, wird jetzt nicht mehr am Evakuieren von Rebellion gegen Gott, sondern dann wird es am Belehrung in diesem Leben zu leben. Das nächste ist dann von der Gerechtigkeit. Und die Gerechtigkeit ist der Gedanke von, dass alle abrechtig ist, was ich getan habe. Der Heilige Geist wird das der Welt weisen. Ich will wirklich Gott sehen. Und nicht alles, was ich gesagt habe, was passiert ist, dass alles an Gott passiert. In der Welt sieht, das ist ein Falscher. Das ist ein Furt. Das ist ein Verdaut machen. Und der Heilige Geist wird kommen und weisen, dass wir alle recht sind. Dann kommt das Gerecht. Und dann sagt er, das erklärt er noch her, dass die Sünde, ich meine, der Jener, all gerecht ist. Der Feind. Das ist gerecht worden. Das ist ganz klar, was mit dem nu passieren wird. Das wird sie fallen, die Sache ist klar, und das wird der Heilige Geist überzeugen. Und ich möchte diese 3 Sachen, bevor wir wieder lesen, und für uns Christen nehmen und sagen, du brauchst nicht mehr überzeugt worden von der Sünde, von der Rebellion gegen Gott. Du hast erkannt, dass du gegen Gott bist. Und du hast die Gott angegeben. Du bist nur für Gott. Und der Heilige Geist wird dich wiederführen. Und die nächste Sache ist, die Gerechtigkeit, du brauchst nicht mehr überzeugt worden, dass dort, was Jesus tut, abrechtig wird und gerecht wird. Du hast erkannt, du hast die Gott angegeben. Du brauchst die nicht mehr nur sehen, sondern bloß noch sehen, wie vierte. Und das nächste, dass Satan gerecht ist, dass das alles klar ist, was mit dem passieren wird, du brauchst nicht von überzeugt worden. Du hast das erkannt und sagst, ich hier nu Gott und ich weiß, von wem ich komme. Und nu ist bloß noch Jesus geherrscht und dem Heiligen Geist folgen. Und so erklärt er dort Karten, vielleicht habt ihr dort nochmal zu verstehen, Vers 9. Er wird überzeugen von Sünde oder überführen von Sünde, weil sie nicht an mich leben. Von Gerechtigkeit aber will es einem vorgehen und die mich nicht mehr sein. So, einem vorgehen, die Bestätigung, dass wir alles nun Plan von Gott. Und von Gerecht aber will es der Fürst von dieser Welt gerecht ist. Und noch viele haben ich zu sagen, aber sie können dort nu nicht tragen. Und der Gedanke ist da, nu muss erst der Heilige Geist kommen, dann will ich dort vertragen.
Wenn es dan wat die junt beleren, en nu verstoor je dat niet. Tot moet de Heilige Geest komen om dat woord te verstaan wat dan door nooit komt. Vers 13. Wanneer over Jana de Geest van de waarheid gekomen is, wat hij junt aan de ganze waarheid leiden, wens hij wat niet uit zichzelf reden, sondern wat hij hier wat hij reden, en dat komende wat hij junt openbaren. Is ganz klar de vers dat de wat junt aan de waarheid vieren. En die worden aan de waarheid plus nanwassen en allemaal maar zijn, erkennen en doen. Vers 14. Hij wordt mij verherrlijken, wens van de minien wat hij nemen en junt verkondigen. Alles wat hij voor de heeft, is min. Dus wenn hij junt, hij wordt van de minien nemen en junt verkondigen. Het is een voorbereiding voor dat wat komen wordt. Voor de jenja. Wie lezen dit als? Je schrift. Maar voor de jenja weer dat een voorbereiding. En dan zegt hij, dan mocht hij met junt gaan in de eerste vers, eerste deel, Apostelgeschichte 1, vers 9. Hoe dat om dat wachten heeft om Heilige Geest. Door je het aan mensen die zeggen, wie willen wachten, en Jezus let hen aan en zegt, dus dit moet je nu wachten, wens die wat komen. Het je zegt dat die komen wat. Apostelgeschichte kapitel 1, vers 9. In vers 4 zegt hij, en als hij met aan verzameld weer, zet hij te aan, oder bevel aan, hij deed aan dat je beide zich niet van Jeruzalem te entfernen oder was te gaan, niet uit te gaan. Dat is in die tijd waar hij in de hemel voer. Op dem Borsch, waar hij den te laat straf, dan had hij verzameld. Wat weet je wat? Tuip hierop, dan zegt hier, dan moeten we in de zaak klaarmaken, en je zal tuip wachten. Wens die wat komen voor je tuip. Die wordt niet voor je einzeln komen, die wordt voor je tuip komen. En dan zegt hij, als hij die verzameld had, dan zegt hij, dat niet uit Jeruzalem uit kunnen, sondern op de verspreiding van voordat wachten, dat je, zegt hij, van mij gehoord hebben. En hij zegt, nu is het ganz dichtbij, alles voorbereid, alles rijdt, maar dat je wachten, wens dat is een tijd bestemd. En wanneer we de hemelvaart nemen, dat was dat 10 dagen later, dat is Pinkster. Dat komt de Heilige Geest. Jezus voor de hemel, was 10 dagen wachten. Je hebt er verschillende erklärungen, wat deed hij daarboven? Ja, koffie drinken, snack eten, ja, voorbereiden. Ja. En in de hemel is een tempel, en dat je hebt uitleggen, dat Jezus ganz klaar, hij moest alles daar in de tempel uitvoeren. Krijgt is bezien dood, rijdt de ganze lijn twee, ja, de ganze gardijn in de tempel. Dat is nu toegang tot God. Maar hij moest in de tempel in de hemel, hij moest alles voorbereiden, om de Heilige Geest te schatje. En nu is hij door, en heeft alle zenuwen rijdt. En scheidt zenuwen, en leiding, en führung en kracht. En dat is in vers 5. Wens Johannes tauft met water, als ober waar je met Heilige Geest, dat je worden ober met Heilige Geest getauft worden, no niet veel dag. Zo meespeelt. En vers 6, die nu, als hij thuis komen weer, vragen aan en zeiden, Haar, stelst u in deze tijd voor Israël dat rijk wat her? En hij zegt aan, dat is niet jene zaak. Tijden, oder tijdpunkten te weten, dat hij voordat en zijn volmacht vastgezet heeft. God heeft het klaar gemaakt. Hij wordt dan handelen wanneer het rijdt is. Vers 8. Aber je wordt kracht krijgen, wanneer de Heilige Geest op je komen wordt, oder je komen is, en je worden mijn zeugen zijn. Hier is dat van zo klaar gezegd, dat je worden zeugen zijn, je worden reden. Je wordt met je bijspel, met je leven, je wordt je wijzen te wem je hier. En dat wordt je niet kalt laten, want iemand niet God chant. Wens de Heilige Geest wordt dat vieren, die wordt dat leiden. En dat zegt hij, wie worden zeugen zijn, ik mocht hier den gedanken nog mal brukken, die mij geholpen heeft. Ik persoonlijk zie een zeuge, en ja duizenden, ja. En ja junt. Maar ik zie ook geen model, dat model is Christus. Ik zie een zeuge, du bent een zeuge, we zijn bloos zeugen van dat wat hij deed, wat hij heeft, wat hij verhaft, en wat hij ons wie deed. We zijn zeugen die zich opkomen en hij zegt hier, je worden mijn zeugen zijn, niet worden. Ja, je worden die zijn. Kreuzen waar je in Jeruzalem ontvangen, en in ganz Judea, in Samaria, en bad om een van ihr. En dit is niet een systeem wat de eerst maar thuis ontvangen, sonst had je niet vorderd, ja, dan had je eerst thuis moest. Dit is een dit allebei. Maar natuurlijk thuis ook. En laat dat niet toch hier thuis.
En vielleicht hast du den nächsten was. Ja, hier in je boy, alles tappt erop en zei, de Herr heeft een heel eerste scheid. Dat is woord wat we brukken. En wat we willen je matchen, dat je geraad wordt. Dan, ganze, wat Jesus sagt, het scheid in hem. En dat handelt zich alles om Schreien. Om Schreien wat Gott vorbereitet heeft. En wat is het? Vorbereiden. Nämlich überzeugen. Über die Welt. Und das alles passiert, was der Heilige Geist kommt, oder was die Menschen sich bekehren. Und dann hat das nicht mehr am Sünde überzeugen, nicht am Gerechtigkeit, nicht anders, sondern er wird von dem nehmen, was am Himmel ist, und das geben. Und dann kommt er und jaft. Und kommt und jaft. Wir können eigentlich 5 Sachen, 50 Sachen abschreiben, davon doch das schon, was der Heilige Geist tut, und was der Heilige Geist wird, und was vom Heiligen Geist geredet ist. Und ich möchte bloß eins genannt. Die uns sehr bekannt zijn, dat wens mij. Hij wordt ons aan alle waarheid vieren. Giar en toda verdad. Hij wordt ons rein maken, dat niet maken. Ja, hij wordt het renoveren. En hij wordt ons vieren, dus leiden. Hij is einer die ons vieren wordt. En hij wordt ons openbaren, wat er komt, wat er is, wat er fehlt. Die zelfs wordt dat schreeuwen, wat er veel te doen, die gemeente wordt dat schreeuwen. En hij wordt Jezus verherrlichen. En dat is de grootste punt voor ons, dat we ons allemaal meten. Alles wat we leven, hoe de Heilige Geest ons viert, verherrlicht dat Christus. Hij is een Zeuge. Hij is het model, hij is de Herr, verherrlicht dat Christus. En dat gaat erom, dat we ons rijdt mogen, die wil komen. En het was dan een voorbereidingstijd. Hij wil komen, hij wil die metnemen. Maar hij wil dat u een Zeuge bent, zolang als hij je gepland heeft, dat u leven darfst. Dat u niet, dat je mensen Zeuge zijn, voor dat wat hij gepland heeft. En mag God ons doorstoten. En het mag ons moed maken. Dat we niet naar vlees harsen. Niet naar onze janka. Sondern dan nog harsen en dan nog checken wat hem Heilige Geest jankat. Of wat hem woord God is. Ganz klar geschreven is wat God jankat. En wat God wil. En wie dat we met dem Satz, wat Jesus einmal gebruikt heeft. En besonders aus am raadsten Kampf. Een ganzen Beispiel, een Modell gegeven heeft. En zegt, Herr, nicht das echt wel God, sondern das du bist. Und wenn wir uns Gott übergeben, dann sind wir dem Fleisch des Paulus, das sagt, wir sind dem Fleisch nicht mehr schuldig. Nicht mehr. Wir haben uns verkauft. Und wenn du was verzeihpet hast, dann musst du das loslassen. Und wenn du was schaffst, dann ist es dient. Das sind kleine Beispiele von dem, was da passiert ist, dass Jesus ihn Blut vergoten hat. Und hat uns gekauft. Und wir hier in Jesus. Wer einmal sich Gott angegeben hat. Und hier ist nicht mehr die. Und wenn du das nicht verstehst, dann kämpft die da. Das macht wie verstehen. Dat wir een Herrschaftsweizel gemacht haben. Wir sind dann in andere Reino neingeklinkt. Wir sind ewig gestopt. Wenn es der Heilige Geist gekommen ist, wie er Jo gesagt. Wir haben das Leben angegeben. Und das ist so wichtig, dass wir dort immer weiter hören. Dass wir dort immer weiter an sagen. Wir hören nicht mehr ans. Wir hören Jesus. Wir hören Gott. Wir sind nicht mehr Dueño von unserer Zeit. Wir sind nicht mehr Herr über unsere Träume. Wir sind nicht mehr Herr über unsere Welle. Wir sind gekauft worden. Und das Beispiel von uns Glauben wird immer wieder ans Glauben machen. Wenn die dann ins Glauben kauften, dann muss der Glauben sein. Es Glauben sein, ja. Und wenn nicht, was der Deutsche macht, oder die Sieger, oder die Schwelt, was der ja sieht, dann muss die Harsche sein wird. Wir wollen von Sinn nicht weiter. Maar Paulus sagt immer wieder, ich sehe das Glauben Christi. Der sagt, ich da. Ich habe mich voet geschmiert. Ich habe abgegeben. Selbst was er will. Ich will das, was Gott will. Und wir sind nicht mehr Herr über uns Geld. Wir sind nicht mehr Herr über alles, was wir denken und reden. Wir sind deiner Gottes. Und er sagt, was wir tun sollen. Was gesund ist, was rein ist. Wir sind nicht mehr Herr darüber. Of wie mit jemand, was lernen will, der uns weiter hat. Jesus sagt, wir das machen. Nämlich vergeben, versöhnen und verwaschen. Und wat de Heilige Geest vieren. Al diese Sachen, wat wir da sehen. Der Heilige Geest offenbart. Der Heilige Geest viert. Der Heilige Geest belehrt. Der viert eine Wahrheit an. Der heeft Kraft. Der heeft alles. Da sind sehr viele Sachen, wat der Heilige Geest hat. Maar wie moet er abgeben? Omdat hij teilnemen kan. Krijgt dat wat Johannes zegt van zich. Hij moet aufnehmen. En dem op dem hij gewies, der moet teilnemen. En wenn wir dat nicht willen, dan wordt het zeer battelig uitkomen met ons. Dus we hadden Heiligen Geest geleerd, we hadden het woord Gottes geleerd.
En wanneer we niet willen, ons ganz evalueren. Dat hij Herr is, über alles wat we hebben, denken en doen. En wat dat plötzlich niet functioneert. En dat duurt niet lang. En we loven met mensen, loven im Glauben. We regelen keine Beziehungen mehr. Menschen dann uns wij, selbst an die Gemeinde, wo wir Weihe tun, die dann nicht mehr vergeben. Und dann treten wir uns rein und sehen unter den Boden und finden bloß in dieser Welt keinen Sicher im Boden. Es ist bloß Gott, es ist bloß Jesus. Als wenn je die Hand und verliert die Herrschaft über dein eigenes Leben und sagt Gott, hier sehe ich. Doe met mij wat u wist. Wanneer je wil leren moet, ik go. Wanneer je wil predigen moet, ik go. Wanneer je wil zeugen zijn zal, ik go. Wanneer je wil beten zal, ik go. En wanneer je wil spenden zal, ik go. En wanneer je wist, in systeem met mij aanvieren, met geven, en we worden later ons aan daarover reden, ik doe. Wens, ik zie niet meer Herr über mij, sondern du bist Herr. Gott heeft voorbereid om dit te gewinnen. Als du ganz ja sei, hast du al ganz ja gesagt? Wann nicht, wann wurscht. Dürfen da. Nu ist die Einheit. Nu ist wann fast. Nu ist wann eine Sita. Weet nicht, of je Maria noch eine Sita. De ganz. En laat die aanbinden en dem charpa, wat Jesus binnen dat en buwen dat. Dat u niet alleen dienen was is. Wens dan best u was Herr über die. Sondern dat u zo leeft als God die viert. En dat die vallen met leven. Dat is een leven te die zelfs, te God. Dat u van harte leeft. Dat u de nächsten leeft. Dus die zelfs. En wanneer u hem vergeven maakt, dan leeft hem zoals Christus leeft. En dan schafft u dat niet. En wanneer u wat leren maakt, dan erbed die leven en kracht. Wens de Heer Jezus viert die sowieso in die waarheid. En wanneer die dan afstonden maakt, niet in schritt kon, ergens wat opgeven. En wanneer die roept, in de Bibelschool nennen, dat is missionaar, dat is prediger, dat is dienaar, dat is diakon, dat ergens woon opkomen aan die gemeente, aan die zaalschaft, dan is hem land, dan go. En wel bloos den waar ziet je dat dit erleven, wat de jugend ons vandaag verteld heeft, dan schijnt dat je voor ons bidt. We hadden het gespeeld. En dat is wanneer du juist, en God die roept, dan moet je dat zeggen. Dan moet je dat meddelen. Dan moet je zeggen, bid voor mij. Ik moet een schritt kunnen, ik moet wat doen, ik heb een opdracht, bid voor mij. Ik brok je niet. Alleen wil ik niet. Nou wat er groot passeren en God wat zijn en die mensen aanvieren en van die mensen eruit, en dat wat alle wassen en stuit worden. Omdat dat passiert wat hij juist wel, namelijk en allem nan, rijdt maken, voor dat komen Jezus, de tempel. Maar God ons toch nooit schijntje, en denken, en weten en verstaan, erkennen hem wat, en dat we ons laten vallen met leven. Het is een leven Gottes, die geen bedingingen stelt, sondern bloos nog gezegd, leven. En dan handel en waarheid, de Heer Jezus wat die vieren, en wat ons allen top vieren en waarheid. We gaan nog bidden. Trouw God, hier zijn we. En du hast ons top gevierd, du hast systemen entwickelt, wo wir uns versammelt zijn. Du hast ook systemen entwickelt, wo wir kunnen hier die Wort lesen, voneinander hier, ons ineinander helpen. En danke für das System, dat u den Heiligen Geist nur die Vorbereitung gescheit hast, als alles reit wird. Und du hast in viele Sachen uns selbst reit gemacht, für das Schreien vom Heiligen Geist, das Leben an deinen Namen, dass wir uns können die Hand geben, was wir Beziehung nennen, was du Wahrheit nennst, was du Erneuerung nennst. Und du hast uns getauft mit dem Heiligen Geist. Und alle, die das noch nicht haben, Herr, scheint in dort in deine Gnade. Wir können uns in der Stadt, wir können erklären, und wir können uns nicht tun, Herr. Bitte, dass du das. Und lass auch keinen Jugendlichen, die noch nicht gehört, in Ruhe. Schau von dem, mach dem Reiter. Für den Tag, für die Stunde, wo du warst. Am so bei einem, mit deinem Leben, wo ich was ja sei. Und wenn es nu ist, heeft hem kracht dat hij ja sagt. Van hart te jaren en zijn hart. En krijgt ook angst, hij wil alles zijn. En daar ergens wat fehlt nog ja te zeggen te die. Hoe wie nee zegt, dat ik weet niet, dat ik wil niet, dat ik kan niet, dat ik versta niet.
Bitte maak het klaar. Die zelfs dat de Heilige Geest wat komen. En klaarheid schaffen. Beleeren. En de waarheid vieren. En wat wat zuigen. En wat ganz wat vieren. En doe dat. Wie brücken dat her. En doe dat ook hier in deze ganze kolonie. Ook in al die pueblos en die mensen die rondom wonen. En die nog wieder was wonen in Mexico. Doe dat her. En ik bid in deze eenheid ook nogmaals voor deze jonge mensen die dat metvoeren. En dat erleven dan. Bitte schenk die genade her. Dat Satan den nicht voet nemen kan. Die stelen en die lenen. Dan laat dat brennen en wassen. En wie is den uit de Ergove aan zaten west? En uit de aan zaten west. En wie zijn zoals je mende? Wat u verhast. Die willen dat doen. Niks anders. Ik bid die voor dat voor iedere metalbidder hier. Dat we ons leiden laten van Heilige Geest. En niet van ons vlees. Erbarm die we ons haar. We brücken dat. We handelen zo veel mal. Ohne die te vragen. Ohne dat u antwoordt. Help ons boete te doen over alles wat we jij die doen, ohne die doen. En we willen ons wat opmaken vandaag. En zei het die hier. We willen eerst die vragen. En eerst die inrecht zetten. En dan nog entscheidungen treffen. En die helpt ons. Dank u daarvoor. We loven en prijzen die Heer. Het is een grote vrede. Te weten dat u ons worst vieren. En dat u ons nu hier het is en antwoorden wordt. En Jezus Christus. Amen.